Dit is de Amazone. Dagelijks worden hier meer dan 5000 voetbalvelden regenwoud weggekapt. 80% van deze ontbossing komt door destructieve landbouw. Met regeneratieve landbouw, zoals agroforestry, hoeft dit niet. Sterker nog, agroforestry herstelt de gedane schade door het herstellen van de biodiversiteit op eerder ontboste grond. Met project Amazone planten we minimaal 9 verschillende soorten gewassen en bomen op één perceel. Dit bevordert biodiversiteit, slaat CO2 op en herstelt de beschadigde bodem. Oh ja, en het levert ook nog eens geld op. En weet je wat het mooiste is? Jij kunt meedoen. Investeer in project Amazone, herstel het regenwoud en ontvang een gemiddeld verwacht rendement van 7,3% per jaar.